is toch niet te geloven, hè? Daar is tegenwoordig toch niks meer duidelijk, hè? Nee, echt niks meer duidelijk. Pak nou eens die reclames. Die van gisteren deed ik het nog. In mijn zelfgemaakte soep. Ja, dat is toch niet duidelijk? Nee, want waar deed ze dan in die soep? Maar moet je eens goed luisteren. Ik heb het ook wel eens iets gedaan, zeg. Maar toch niet in de soep. Nee, echt, er is tegenwoordig niks meer duidelijk. En de mensen zijn ook niet duidelijk. De mensen zijn niet duidelijk. Zelfs ons koningin die is niet duidelijk. Ons koningin is niet duidelijk, want een paar jaar geleden heb ik van u nog een lintje gekregen. Op zich is dat natuurlijk prachtig, maar dat is niet duidelijk, hè. Nee, want er stond een brief bij en daar stond op: het heeft haar majesteit behaagd u lid te maken. Ja, dat is toch niet duidelijk? U lid te maken. Ik wist nog niet dat het stuk kapot was. Nee, echt, er is niks meer duidelijk. Bij ons toe zo niet, zal ik zeggen. Afgelopen Kerstmis, Afgelopen Kerstmis. Mijn vrouw heeft voor de eerste keer een kalkoen gekocht. Kom ik een paar dagen later, kom ik de slachter tegen. Toen zei hij: en hij uw vrouw de kalkoen lekker klaar gemaakt. Ja, dat is toch niet duidelijk, hè? Nee, dat er dan direct vreugd wordt dat we met dat biertje gedaan hebben. Lekker klaargemaakt, dat zeg je toch niet? Nee, maar luister, ik heb eens ene keer heb ik eens een knie klaargemaakt. Zondag stonden we weer voor de deur. Ja, dat is toch allemaal niet duidelijk, hè? Nee, echt, er is tegenwoordig niks meer duidelijk. En dan ging je gedekt met hem van die kleine dingetjes. En die kleine dingetjes stonden gewoon in de gezet. Zodat je gezet maar op en daar steeg het in zich. Allemaal niet duidelijk. Hey, bijvoorbeeld. Aantal deelnemers aan de wandel vierdaagse loopt achteruit. Ja, dat is toch niet duidelijk? Nee, want die lopen toch vooruit? Ja, hier nog, een drama. Een drama. Stratenmakersbedrijf failliet. 12 man staan op een straat. Dat is toch geweldig? Nee, want dan moeten ze toch ook staan. Nee, echt, dat in die gezet is echt niet duidelijk. Hey, een oproep. Een oproep. Bejaardenhuis houdt reunie voor oud-bewoners. Ja, dat is toch niet duidelijk, hè? Zet er ook nog onder: bent u verhinderd berichtje, alstublieft. Nou, ik zal zeggen, ik ben door geweest kijken en geen minste. Nee, weet je wat in zo'n krant ook niet duidelijk is? De advertenties. De advertenties. Hey, in het gemeenschapshuis aanstaande zaterdag en zondag hondententoonstelling. Maandag vlooienmarkt. Ja, dat is toch niet duidelijk, hè? Nee, echt. En hey, nog zo'n advertentie. Dansschool Stebin. Dansschool Stebin, iedere maandag vanaf 7:15. Paren voor beginners. Ja, dat is toch niet duidelijk? Een dansschool. Nee, en toen hij het toch over dansen had, ja, hier zit nog een advertentie. Iedere zaterdag vanaf 8 uur alleenstaande bal.
alleenstaande bal. Ja, dat is toch, ik zeggen, ik ben les een keer naar zo'n alleenstaande bal geweest. Ik kom naar binnen, er zit de kastelein, ik ben blij dat je er zit. Goed zitten. Ja, dat is toch niet duidelijk, hè? En hij dan op de sportpagina. Op de sportpagina. Dood paard achtervolgt nog steeds Ankie van Grunsven. Jongen, zeg. Nee, echt mensen, het is nergens meer duidelijk, hè. Nee, bij ons thuis heb ik gezegd, oh niet, vanavond zeg ik kom thuis. Mijn vrouw hier overstuur. Ik zeg, wat is? Ja, zegt ze, de wc is verstopt. Ja, dat is toch niet duidelijk? Wc verstopt, wem doet nu zo wat? Dan zit ze toch eens de wc verstopt. Ik zeg, oh, wacht maar, die ving ik wel. Nee, echt, dus, en de mensen die zijn ook echt niet meer duidelijk. En niet alleen de jongere mensen, ook de oude mensen zijn niet duidelijk. De oude mensen zijn niet duidelijk. Gisterenmiddag toen kwam ik een man tegen op leeftijd. Ik ken hem goed. Dus ik zeg tegen hem, en meneer, wie gaat het met zich? Ja, zegt het zien is niet meer wie het huurt. Dat is toch niet... Ik zeg, en het huren dan is niet meer wie het moet zien, zegt. Ik zeg, en voor de verdere rest gaat het goed met de oude waarzaken. Maar ja, het lopen je ook hard achteruit. Ik zeg, oh, maar dan word jij dat van die 4-daagse. Ik zeg, hard achteruit, zit blij, want vooruit ging het ook niet al te vlot meer. Nee, echt, het is nergens meer duidelijk. En pak een vakantie. Hoe gooi je her met vakantie? Dat is toch niet duidelijk? Zeg, ik naar het reisbureau hergegaan, heb ik me wat van die folders gepakt. Maar naar Texel, daar ga ik niet her. Nee, naar Texel ga ik niet her, want in een van die folders, daar stond... alle inwoners van Texel leven van de toeristen. Daar gooi je er toch niet her? Nee, wat vuurt hij het weet, ligt je naar bij de wangere barbecue. Nee, van een pruis of zo. Ja, dat is toch allemaal niet duidelijk, hè? Ostantonel, ook zo'n onduidelijk mens. Ja, die ging wel op vakantie. 3 weken nog wel. Ze is een weken weg, stuurt ze de kaartje, wat staat erop? Ik ben goed aangekomen. Ja, dat is toch niet duidelijk, hè? Nee, dat ze direct erbij schreef hoeveel kilo dat ze erbij eet. Oh, nee, zeg. En weet je wat ook niet duidelijk is bij die medische wereld? Godjes naar de huisarts hier. Die kijkt wat op de computer, die brabbelt op een papiertje, dat kun je nog niet lezen. Ik ben een les ook bij de dokter geweest, ik ga een miljardse boek binnen en zo. Geeft je me een medicijn met zo'n duurtje. Ik kom aan huis, ik kijk, wat staat erop? Niet om in te nemen. Een medicijn. Dus ik terug naar de dokter, zeg, moet je goed luisteren. Zeg, ik ga hier een medicijn, wat maar op dat duurtje daar staat, niet om in te nemen. Nou, die had ik net zo goed in mijn... En het moest ook. Nee, maar die dokters die zijn niet duidelijk. Ik weet nog wie wat jonger was. Hè. Wie wat jonger was, had allemaal van die puisten in mijn gezicht. Allemaal puisten in mijn gezicht. Ik naar de dokter hier, ik zeg, dokter, je moet eens kijken. Ik heb allemaal puisten in mijn gezicht. Hij kijkt, ach nee, zit ik. Ik zeg, dat kijk eens te gooi. Ach ja, zit ik. Maar dat is toch niet duidelijk, hè? En niet alleen bij de dokter, en heeft me eens een keer naar het ziekenhuis gestuurd. Ja, veel moeten die Wiert naar het ziekenhuis hebben, maar dat ziekenhuis in Wiert, dat is niet duidelijk, hè? Nee, dan begin je op bij de Lantree, daar hebben ze zo'n glazen carousel gebouwd, ja.
Ik stond er te wachten. Ik wacht tot er een gaat langskomt. Ik wacht nog even, weggaat. Ja, gelukkig ben ik blijven staan, zeg, dat kwam weer een gaat. Ik gauw dat gaat en ik meen je dat gaat doorliep, maar niet waar, zeg. Niet waar. Oh, en dat ziekenhuis weer, dat is allemaal niet duidelijk. Ik loop er binnen, ik ga naar rechts, zo'n gang in, kom ik toch bij die kamer van de psychopater. Ja, de psychopater heeft een papiertje op de deur hangen. Ik wens niet gestoord te worden. Niet gestoord te worden, dat is een genangebaan, zeg je gek. Nee, echt, maar dan wordt het helemaal niet duidelijk. Ben ik zo de andere gang ingegaan en zei, kom maar uit zo'n deur, hing je geweldig plakkaat. Wat staat er op? Vandaag bijeenkomst alleen voor mensen die whiples hebben. In een ziekenhuis. Nou, ik zal ik zeggen, ik heb er binnen gekeken, het staat er hartstikke vol. Zult er niet allemaal te kijken met een stieve nek? Nee, echt mensen, daar is tegenwoordig niks meer duidelijk. Maar vanavond is in ieder geval één ding wel duidelijk. Jij hebt plezier en als het veel vanavond niet meer zien, is dit de laatste keer geweest. Vastelavond samen.